up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa ba Yokoromo we wato vispo de Yongwang, Anyunsu Serana se Karif ko Archi de Prespartori, Sobuso, we Barodi, not commit soit, Usko commit West, Wins PDF Mama Sernang, Kakayesi, Teki Ai Eluku. De Presparsani. En mis don jangan para rot. Ja, mas ergabo, liksay takitilu de baka nga anyusu sa chaja folak want. Bopales ma itaksani en man itaksan sabi de afisi. Maya fos mi bi mabar alades ma odi na trasi de diaspora alasan ma sa itan trasi. We bade ma odi en natuurlijk van het programma is weer accident voor de harde banyi. En eigenlijk kun aftakasan at moro dus de harde banyi ba e wakta programma. Maar we takki uit respecti we accident do rustig da wo taktori. En zo was ergabo. Asasande. So, we archimalu kumang. We beginnen a torso. Isabi I abisma dino abdekati. Futakwe lukuno. Mi be fout. Ja. Mi make one fout. Maluku, mi wan werken mee. Dat a herstel. Ja. Isabi toch. Omdat a politiek in Sernang, a vast van de mij door a politiek. Kijk, we leven in een heel andere tijd. We leven na voorstel ding dat politiek bij pleit op straat. Isabi toch. A politiek pleit op dat niveau. Maar ja, bepaalde oppositiepartij die pleit een soort politiek dat die Fesi Woyo, Isabi, Borokobana, Fisterij. De mai play en a play atuna be fanu din Sernang. Atendatief sakban. Die luka bi di wereld politiek a fast ane play. Da sane play taki wan issue there en u sap taka issue na vooruit gaan van kondere a issue aan een speciaal vooruit gaan voor een groep of een toesma. Nee, na vooruit gaan van kondere. Dan go suka middenweg. Da jullie oppositie. Ja bif go sorgu taki e join us and if sorgu taka san wakana fasi. Men om suku boroken. Boroken, jatra wan porning, want you know do moro betere. Want ino be abi a dekati fu be chade verandering kom. En brarut, ja, isabi toch. En die no man do dati, da say do, de bije troe, rase hard, kom, fu panyasma, dan disnobong, dan man viri garati, dan man dati, dan man so. Ma ala des ma di espoit de tor dis kagoro. Kador, adoro. Mi wan accident wan sani. Taki, if de ga dat roso. If de ga wan kantoro. Go do wan belang. Of win sade go do. Want de ablibisma van udu. Ja. Want an robot is do in de kantor. An robot de na atoso. Ja. Isabi toch. Na libisma leg you serefi. Ja? Ja. Dan me vraag me af, if de vraag de eigen aftak de sitje teranga da dogwa atoso. If de begin bereid voor me een briefie of een papier attackeren, no, mino wanga wan understandi datara. Mino wanga wan understandi zuster. Mino wanga wan blakaman datara. Me taka san lek fa san etaki. Ja? Ino man doe dati. Iemand doe asan dati. Nee, helemaal niet. Nee, helemaal niet. Wanneer je pia van hoe doet dat? Natuurlijk. En zo serf in a politiek, in a trop suma edweng, if a beleid boom, natuurlijk. Dat je join a beleid, dat je mag kritiseren beleid, ja. Maar dan go leg uit omdat a kritiek fi no de no abgrond, fi levering de chara ras sentiment ka ini, fuarna na sasa ba yokromo ka ini, fu komek den ting tarafasi, terwijl dat je lafu is daar also, dat je lafu je dringi i boerenwijn, isabi toch, en hij smoke een beetje sigaren de tak, hij lukt me podemek de vetanga de serefi. Maar mi a lachende derde na mi. Dus dat is. Na san dat heb sanu nu is er na ma ko archa pigi man. Ja. We hebben te maken gehad met een regering waarvoor dat versje
ontwikkeld is. Ze stelen, ze dieven, ze roven, ze bedriegen. Ze lichten je op waar je bij staat, met beste vrienden. Geen enkel probleem wordt opgeworpen, is een probleem dat gecreëerd is door deze regering. De problemen waren er al en ze werden gewoon onderhouden door de vorige regering. Dat is iets wat u moet weten en daarbij vraag ik u om uzelf vergeving te vragen wanneer u het weer hebt over die vinger die wijst naar degene die op dit ogenblik voor ons allemaal de vuile was doen. De kastanjes uit het vuur halen. De mensen die sommigen van u ophemelen, hebben het niet gedaan. Ze konden het niet, want de inborst was doorspekt met het stelen, dieven, roven, bedriegen, liegen en oplichten. Ik zal de voorbeelden niet noemen, maar u moet daaraan denken. En geef Suriname de kans om zich te ontwikkelen. Wees zo groot dat je kan zeggen van ja, ik ben fout geweest. Ik ben ook fout geweest. De viruste. We komen straks terug bij u met de nieuwe partijen die er niet zijn. Paramaribo groeten. Tot later. Zo. Dat doe je Rabijima 5 en nato. Ja, Pastor Gambo. Natuurlijk, we komen in omdat je ziet dat Abijima is dat Takatori. Nou, aman of sena saifsa. Want bepaalde mij berekent dat de Tubijima is zelf doen, ja. Sena saifsa, hij verdedigt bepaalde zijn. Aman is hij, nou, man sa da strati. Aman het legt uit vast aan de. Mi eigenlijk, me tegen man dat hier, nou. You know, man sa itak precies van de sande. Omdat, Pastor Gambo tak ik ba, if you do a foto. Allemaal make foto. Tijdens mijn kon, die leg uit sorry, me make a foto. Maar je kon leggen uit no en kon leggen volop uit dat hier, no. De massa de no, na makti, de man make dat. Terwijl, if you look you tori, sa you bedu, dat be moro erg baka. En daarmee tak toch, una sernaman, suroko samen. Unom luku suma et dwing. Maar sargamo tak ik ba, im luka beleid. En if a beleid boom, then ondersteunen. Want you like sernaman, one make you kondre go vooruit. Tenminste, me tak a kondre mus go vooruit, mina trop suma dape. Want sernaman dape, en als sernaman et dwing boom, dan met tak mi e jepaman. Wie soort partij met mij jepaman, want asane go boom. En zo maar zeggen. Asane woroko. Want lukuno, die a president distri aanto. Dan amango mitwa lo nogosi. Walo edati, dan computer no de, dan papira lasi, dan san no de foroko. Ja. Lekker regering. Maar i bejeng, tak meka teki, a fesi, Ja. fosa tenchisi, fube kapai ambtenaar atoso de sandati. Ja. I verstaan, terwijl i libis smadida bakadape, da president is takere no, mine yaji sma. Nee. Ja? Me orokang alam. Me orokang alamang. Ja. Isabito. En da habisma, die de e worko na nga president, dat de mai saboteer. Ja. Tori sanoma kadoro, de mai chakadoro, fu a oppositie kafeni nyang. Hoe leg uit. Fu leg uit. Ja. Isabito. Ja. Anof leg uit. Fu poring. Fu pora sani. Alsof die bedoel moroboom. Juist. Want dat die luku mekar kon water overlast. Sinds mi sabi seranang. Ja. U abi water overlast. Ja. Isabito. Je de mij bar over Noord-Dis nanga dati. Maar er was gewaarschuwd. Ja. Dat u nog opbouw dape. Ja. Want dape is sungu. Maar smabe want de crossbeef se. Ja. Je verstaan? Ja. Dat chara foto zo. Ja. Je verstaan? Maar ja, we liever pis dati. Dus wateroverlast bedekken basins tenating. Je verstaan? En de regering is vinden uit. Je begrijpt. Dat is zo. Dus de shitaki, a regering, a president is a dekati futakere no. Me hervorm a economie. Me sorgu taki asan kon bumba kako wakata peril. Want jere jaso.
If itananga populistisch beleid, dat want taki je gisan nomo je prati in ebo op, je verdient 100 kolu, maar want je 150 kolu uit alamu. Vast aan dat kan. Ja, klaar. Uiteindelijk je klaar. Ja, dus dat president tak nee, dat we play voorlopig kilo ataranga, maar we maken moeite voor mota in. En we motto. Ja, maar dan je ziet toch maar zeggen, maar dan betekent toch bepaalde mannen eerlijk en de mij play politiek zei taki. Maar mi eerlijk uit en mokar nee, mi moeskar nee. Want meer assembleelid kent huis voor para en leg was uit. Maar zeggen we. Eigenlijk moet ik if me na kensen huis parlementariër dat toen mij kan hoor microfoon aan tappen nou kan uit maar dan gaat u weg. Minongo schreef weer een machine taki. Eigenlijk in een taxi schreef omdat asansam sa die bedina parlement die bedina coalitie sa you do die para. Leg me uit sa you die para. Want jere jaso. De Paranse jongeren heb je niet opgevoed? Helemaal niet. Je voeden de maar op. Waka parati pakket na nga baso karta jiden. Tijdens verkiezen mi shipchi nenger 15 jaar waka nga herpati baso karta. E jisma. Ja. Isabito. Dat ontwikkeling. Na ontwikkeling. Verstaan. Ja. Dat no sarete. Wan saba fabriek di muskong. Ja. Isabito. A gebouwd napo. Heb je gebouw maar zeggen. Bus lonten. Je zou mensen eens doen dat je. Ja. A gebouw. Want dan mi kwantjes wa informatie, de man bij verkeerd machine. Dat ook toe. Ja, de man bij verkeerd machine. Dat is afvallig toch hoe para toch? Ja, dat is de man. Juist. Dat de portisma, de portiparasma, ja. Die prano me hectare saba, dat de afkon konyang, ja. I verstaan. Ja. Prano me saba, ome disi, ja. Talanga, de mas dangeng. Maar nu aan mijn leg uit, gewoon op televisie en radio, dat keren nou. Stemt op mi maka, dus mi partij, ja. Dan moet ze toe komen baka. Maar me kan zitten. Me no sap sama. We na mi te, you sama zeti toch? Zeti op para. Nee, boy dati. Maar zet pakket. Ja. Dus de man berikan heeft met die pakket, maar ino sap sama takasa. No. Jere jaso. If de man tegi tak ya kuku. Mino sap pa de man kari wan geweldig medisch term. Maar kuku na wansa ne meki weri. Oh. Dat je kon lesi. Oké. Dus aan kwetji kuji de paraman. Dat je kon lesi. In a prisiri forko. In mabotaki na fanga, in a karchi. Isabito ki no man seti. Dat je wakta pakket, die teka pakket. Maar er is geen drupje ontwikkeling. Nee, maar dat weet hij ook. Hij weet het bliksems. Hij weet het ook. Hij weet bang, meneer, ena panka, de man sabi sa de man do para. Zet hij op para om in onze kom next. Noti, niet in te kapit. Wanneer fabriek pot dape, voetbal oso. Oso. Pade. Asumu. Smalkalde, aklari. Kasama fabriek, sap zijn. Dat nu je komt op radio, televisie kon leggen uit. Alhoewel, moet ik eerlijk me volgen, man. En me volg dit hoor. Ja. Dan ben ik ook een vraag toch. De vraag stel, meneer Kensenhuis, sana advies, je die afvolk 2025 was een beetje stom. Als krikkie toch? Als krikkie. Want dan ben ik het aan mij. Dus samen tegen de man, want ik hou iedereen voor de gek. Juist. En voor de gek. Maar dat frappant. Ja. If je chisi serf taka leibe vertel. Ja toch? Dat is krikkie toch? Ja toch? Want je neer verwacht daarvan. Niet toch? Dat jere if mina master Kensenhuis. Dan met trus me ede go in wan napi bedi. Ja. Zeker weten. Isap napi bedi te making. Ahi toch? Misabi. Ja. Trusje de ga in. Ja. Want inom kon ede nom konfie. Nee. Je verstand dat. Want I werken mee voor zorgen dat we de napi je paima. No one day make it baring grananti krutoso. Dat sama sar hoefdraad het doen no kan. En pa made. En per hoefdraad de. Per made. Dat in dus asanati Kensenhuis banka in collega volk uitageren no. Ons schatter a economie alles aan schatter. Ja. En meneer Boefie de dape hoe kan go teken. Dus toen no ben do den sandi sobe de richtig lek van president die se chare richtig. Ja. Do ben doen. Ja. Dan ben tak ai. Isabito. Ja. Dat zijn de trainen waka. Natuurlijk. Want wat los aan op pramis sabo kong. Ja. Ala de dorati. Loko bio kong. Ja. Dan dis bio kong. Ja. Dat bio do omet do sun oso. Ja. Wan man ben taki
de jongwang, dem actie kensenhuis, Ja. dat a 4 miljard, paiman die doabi. Ja. Isabi toch, Oppenheimer en zo. Ja, ja. If de man betek a money dati, dan no babi also probleem ti de na di. Nee, Ja, helemaal. alla jongwang be abuang also ti de na di. Ja. Serefin para, pede no bouw, pede leg de op. Nog erbij. Ja, Want misa wama bel mi dape op. Ama awa usu dape. Sampan kabeseti. Watra no de, fire no de. Next no dape. not no de. Maar bel me op dat je nos ino kan look one fast. Dus look ze kan do Jimmy. Maar fire go bijing. Hè? Fire go bijing. Dat je no te stemme arguments. Want mi heb dat say to talk. Ja. Mi yo ook to talk dat Ja. say talk. Dan me look talk. Tiari jiri. En me look Bernard Dorp. Mo tak pasande. Ja. Bernard Dorp. De meeste stemmen de mankis dape. Ja. Dat is zeker. Is dat toch? Dan papa si dat ne pe wo je gride. Ina papa si Sawari weg. Sawari weg. De no stroom no de. De no De stroom no de. de maiko e actie mi se dat kere no. Luko se kan do. Fa. Tiari draai dape. Dat je go no dape na desma. Go leg de uit de familie met dape. De ene familie met dape. Ja. Dat kere no. Je moet op NDP stemmen want we gaan het organiseren. Zou je organiseren? En dat sabi. Maar vergeet niet dat ik ga mezelf organiseren. Nee, ano dati wang. Oh, zit in Serefi. Nee, boy dati. Zo zit het in. Ik ga jullie organiseren. Ja, no? Maar organiseer pakket doen. Pakket. Ja. Dat- Dat fietjes koko de is doyer de je lesie. Maar centrale masker, baga. Huh? Centrale baga Maar dat hier is Hey, ja dat zo. is- hey, dat is Na baga. in de dis na seref sani. Ja, Dus toch? de man die zie is op van de man Hey. zeggen. Een systeem voor een parse bedrog. Ja, Na lekte play dam. Van Hey. dem na dam. ja. Dus tama amanya diristong. Mm. Dama tak minyan diristong. Amana terus lasa play. Ja, ja. Maar dan om tak minyan diristong. Oh, op zo'n manier. Aso de man se denki. Oh, Isabi to. De mans no Ja, ja. abueji. De Ja. mans na wins tak wan koloko fadong. Yes, Isabi to. daddy. En dat no een lesman stijl. Ja. De man die si, die de man erger. En we tanta ke mine, maar take wan misabi. Ja. En vandaag ga ik een uitspraak doen. Mhm. Ik was NPS'er. Ja. En dat 2010 front lasa verkiezing. Ja. En dat Venetian diribi, dat liba koers voor 280. Die sap sam mi masar gambo dignity taki. Mi taki na charisma. Die masara bouterse abi. Die Ja. verstand ook. Ja. Mi klap mezelf bakadei. Die de san bijepsa. Want mi tak dis no kam. Mi tak na charisma dama abi. Dan amang nanga a koers disi. Nanga money di da central. Unaf op een terma moro. Nee. Want hij wacht toch. Ja, toch. Hij waka. Ja. Huh? Zazande. En mi abi spijt van uitspraak dat sam doe. Isabi toch? Ja, ja. Mi abi spijt omdat zijnde, me denk like een nationalist. Ja. Isabi toch? Maar ja, sama tu toch. Ama wan sernamang. Ja, toch. Dus dan wan regering kon de viharen door wan dat na bigi politiek de play agro tapu. Ja, ja. Abunsan di ego. Ja. Dat regering de kom. Ja. Chargodoro. Ama hare go door man wan kote servine finga. Nee. Maar de man die zei doe dati. Ja. Isabi toch? Ja, En de ja. bewijs dit te meer. Lukuja, a regering die si. Pede ma meka soort highway. A driedubbel betaling highway. Ja, ja, ja. Ja? Ja, ja. Maar een campus kon dat. Is Ja. de meer repsa. Ja. Mooi campus toe. Ja. Maar een plan bij de dat de mijn bar, ja, het was een plan van NDP. Maar je hebt het niet uitgevoerd. Maar is er weer een plan? Is er weer een plan de man poti? Ja. Hoe kies dat volk? Ja. Atene nou een plan toe toch? Ja. A cassava fabriek. Een plan toe. A campus voor Marwina. Nou een plan. ja. A campus voor Para. Nou een plan. Maar suma kon voeren uit. De man is kon doen. Baba decatief doen. Omdat hij bij doe a populatiesbeleid. Die berekenen victor. Amoni goed dat. Ja. De no man die pakket voor chistesma. Nee. Want je vrede onrust. Ja. Geef het volk brood te spelen. Ja, ja. Nee, dat nog kan. Dat we nyama money. Ja. Ja. Dat is. Ajersa in a saugron kom. Met TG. Alla de to dat die maser kamu. Maar nogmaals met dat de bepaalde de man. Toch? Vooral met dat over para. Dat midden dicht bij para. Ja toch? De man mag kon hoor afvolk dat paspoort. Je mag hoor de man paspoort morgen. En met denk dat de jongeren zijn dat is si safe sa para. Ontwikkelen safe sa. Dat de mensen dat no, de man si draait 10 jaar.
En dan kon dat ik leg me uit morgen van luister, je stem je me, pot me baga, dan me zit hij. Je know zit niks, je know mas. Maar jere no, maar in a 10 jaar, die teki na een koers goed 2 taktek. En de Sandis moest dringen door tot soms man. Maar ja, de man kwetje de man zo dus dan ik takasan kodjes kuku. Ja. Kuku na een soort takrunesi des do in isching. Hij make je lesi. In een man doe not in een 4 boom. Ja. Je sabi toch, je menselijk, je disi, je dati, normaal worgo. Je sabi toch. De man saka pakketje en de man bepaalt zijn nyang. Ja, dus dat hij. Maar je ziet, maar zeg maar, als er gebeuren para. Maar Nikeri, ja, wacht gas dat ook, toch? De leg uit. Jere ja, zo Amanda toch. Misap suma etang, meneer Mones met Karening. Je sabi toch, meneer Mones heeft geen schone lei. Nee, helemaal. Me bedoel taki, ino kang e jompo yano prachichi. Je sabi toch, je jompo fa wantachi gomita tratachi de je krek. Je takwa losot sani. Je suku torobi. Ano kang. Want je gisma pornen. Want mi be tap pornen potina inwa oso. Masara monos go fena soroto. Maar de manati Maser Gambo, dus eigenlijk mekaring monos gelukzoeker. No man. De mensen zoeken geluk toch? Geluk, die gaan zoeken geluk. Daarom alles in daarom de jompo. Lek pratici. Iya toch, maar jere ja zo, amano geluk aan mijn zoeken. Dat is zoeken. Ama mones na zoekende ongeluk. Oké. Ama na zoekende ongeluk. Want de probleem samen creëren. Je sabi toch? Ama mones na lekasan sa de mekar aseje. Oké. Je sabi toch? Ja. If je prant sani aseje nyama onder nyala de rutu. Oké. Na so mones tang. So eigen bewen. Ja. Gewen. Maar mones no ke wakago ama de buru di ableti fu suku de money. Natuurlijk. Want a rate plak be jide mancheri. Water no bede. Dan pompu ko seti ma de sane set safri. Dat die shit taka sane go de yoko play reddende engel. Taka ye yepis ma mones God forbid kabatuba. Ja. Eigenlijk de man verban amandisi. Dem verbannen me kago gota apura. Maar wat dat apura? Nou moeilijk dat ook toe. No man, doe not dat. Maar wat dat eiland in Wong. We dat. De eiland, je hebt een eiland, dat moment, je hebt de Kaiman toch? Kaiman de. Daar mag je maar Takrufisi, Pireng. De liebe dapa eiland. Want Mones, je maakt dat ding te bond. Deze mensen houden niet van Suriname. No, de man no op Suriname. If you verkwansel je her Libië, je verleden is niet om naar huis te schrijven. Dat tidena de kosor vinger to het voor vinger is zorg tapu. Maar ben ook aan grondzaken toe. Ja, maar bij dat grondzaken. Hij heeft het zelf aangegeven. Ja, maar grond dat be. Afvoer zeebi grond. Dat wordt dubbel aan de grond. Dat lasing. Dat tidena die masar santoke mek moeite. Des mafnikeri de reisboeren. Is het konde wan konya initu. God forbid. Dama. If dat nou erg, ama pitjes maar dan nou alles boeru serfi. Ook niet. Ama pitjes maar kon. Ja. Dat u kon. We go hits de man op. We go protesteren. Zogenaamd. Je protesteert. Jong. Ja. Terwijl man is dat die regering die zie. Europa tapa economie. Is dat toch? Ja. En door dat die als een stabiel ba. Dat is stabiel toch? Ja, economie stabiel ba. Ja. En dat je zie. Ja. De economie is hersteld. Dat is 100%. Ama zet ik ba. Ja, a koers is gedropt. A koers drop. Ja. De economie is stabiel. A inflatie is afgenomen. Dat want dat je SRD ab moro waarde nu. Want dat koers is saka. Ja, toch? Je verstaan. A begroet is tekort. Ja. Isabi toch? Ja. De mas setting. Isabi toch? Ja. Asanode, je die 100 kolo uit. Ja. Je ontvangt 100 kolo, maar je die 150 kolo uit. Dan nog maar horen. Importdekking. Boy, ja. Importdekking, wat dat is? Importdekking. Abe de toertje. Nou, maar 60 mon. 60 mon. Ja. Nou, vooruitgang toch? Ik zeg nou maar in breedte toch? In breedte. Ja toch? Maar je dan nog meer soto. Prek. Pot was onder de smaak. Bon. Was nyan de smaak. Ja. De je loko a kassereserve. We na san dat de broeia de manu no. Gedrop en stabiel.
A kasser... Ja, opgebouwd ze no, je Nee, taki. opgebouwd. Ja. Opgebouwd, A ja. kasser zegt, we na sanda te crash dem na no. Ja, ja. A jesa makai shoot dem na yo, dem na jump op ta kasser servo de yo, Ja. me kugo nyang. Ja, ja. Me kugo, we na sasa ba yo korma me leku uit. Na lek fa dem na bete ka koos voor 2 takte. Ja. Da ben nou 3 jaar, de fire. Ja. Daar mag ik op bijleni. We na dat op sabaka. Ja. Dus af hori zoet ondertussen de mij hori zoet dat de mij yang. Isabi na lek tongo tok. De mij jiwan lek tongo me kie lechi. Dat mij nyame amai dringen boero we smoke een beetje sigaar. Ja. En bouwen een beetje zo. If een volk eigenlijk stemt op NDP of een partij, eigenlijk de mantaki inaki grasi brokoserevi. Iyana eji grasi sem dirnya ini eji preti sem ya ye nak boroko. Ja. As sponsor je benen Ja. boroko plan Ja. want sana sani. Yere ja. Suma sa fen boom dataka no one boom. Dus dat die. Isabi to. Dus dat die toch. So san yes boom ano boom era. Dat ben je 10 jaar geleden. Iya 10 wa jaar. kere ja. Dat ben je lekker als aan me gewoon. Je Tade bent mi- pakket. Iya. Je bent pakket. Iya. Je bent gewoon. Ai me ne go. No. Yere ja mi o leki wan san. Isabi ya wan san no udu loso. En dat na beleid van parse bedrog nga de man die wan kom. Mi o leku uit. Je ab wan postu. Dat verfi mooi. Ja. Maar te luka grong. Ja. En dat alasara na mamu sabasandati. De shi siri. E fadom. Ja. Ja. Ano snoop. Nee. Na wa base de ina udu. E nyama udu. Mane nyanka doro. Je kishi. Mekishi. Ja, nee, E nyena udu. Ja. Da ti fasa udu. Da alefinga ipsagwena udu. Wanta ama hol. Scatter. Scatter. Klari. Hol. En dat heeft ze. En dat demand aan volk disi. Werkelijk, ja. En dat willen ze weer doen. En dat ja. Want dat de man die kon, de man bouwen op, de man setting, prudent beleid, Ja. die sabi te Stabiel. koskosi. Kasreserve coseti. Alasan coseti. Want man we waka starati, isap sa de man itaki. No. De man fentak ja, luko de tuman. A de tuman die sorgo taku de na santi de. Ja, no. We de tuman die sorgo tak ti de, wan prudent beleid ervoor. Importdekking city. Ja, Alla de to dat city. ja. Want dat no bede. Over from. Ube from, ube fire. Ja, toch. Isabi to. Koers. Gedrop. En dan san if de man san no abiji ses ni kati takte. Ja. De kutaka san lek fasan de. Ses ni kati takte ka san dis bijing. Ja. En mi meke mi Ja. onder heel moeilijke omstandigheden mi kwetje de chief mi kobi. Ja. Dus dat die. Isabi to. Ja. En you ook toe. Ja. Isabi to. Je Zeker. moest improviseren. En ik heb Alles. daaruit geleerd. En te no ete me improviseer. Ja. Want luku mi sapta ka san botaranga. Ja. En te wan regering e waarschuwen dat jere no. Nati borsu, asano moeilijk. Ja. Dat je moest begin denken dat mi aan pis dotti. Ja. Me doe aan sani. Want mi sap mek bicycle. Ja. Me begin mek bicycle. Ja. Isabi Ja. to. Ja. Want if je doa san bung, inom berika tak yo ser wan sani, wan leesif deka her mu money. Kleine wensen, zoete wensen. Altijd. Isabi to. Altijd. En je Dat hebt- zijn en je hebt hem olo. Hij tap wan olo. Ja, zeker. Want you no moest go libilek a regering die bede. No. Die cholo tapolo. Want uiteindelijk was alle rest. Altijd wa olo otant samus En alle zijn rest. Ja. Je moet diep jaar. E moro dipi altijd toch, Altijd. want dat iwan parati pakket, iwan Ja, die ja. iwan die dat. Maar je Voor voelt een het volk niet op. Nee, helemaal niet. Ine do not ja volk. Ja. De hora volk als spot. Ja. Je sabi toch. En dan san dat nog kan. Ja. Mi de tegen a soort situatie. Dat daarom ik mine lobby persoon, Nee. met lobby beleid. En hoeveel programma is loopbeleid. Dat weet ik alle lezen. Maar ja, maar ze gaan bo. Loopbeleid, maar bij iemand. De jatu en hoe lopen maar naar het auto. Oei, ja, meneer Tijd. Natuurlijk. Fayu kalibi zonder meneer Tijd. Na Ja. ma abgrond tapu na ma bepala. Ja, natuurlijk. Zaten. Maar archi man lukuman na sasa ba yo kromo de jongen. Mi denk tak ti de. Mi te you want to markant sani. Ja. San son frigiti. Ja. Sabi no make sma kon ju 60 neji. Ko te you walo sani. Want je shitak in a parse kamp. Na borkobana ala sot sane play. Dem Ja. so zij denken, ik denk dat kost het akkoord. No, man. De mij zoeken No. dat ik denk aan konsdonf de kanyang. Natuurlijk.
Dat de gens de serefi. Ja. Nanga elleboog gaan sani. Ja. De zit broko bateraji de serefi. Mm. Maar undi stak nee, we gaan verder. Ja. Isabi toch? Mm. Nanga prudent beleid daar regering die city. Ja. En sa jongens dan doe kleine man. Mhm. Nog een marchi servanga een beetje man. Nee. En je moet ook geen minderwaardigheidscomplex hebben. Dat je ja omdat een man ta wan kulimon of een man ta wan jampanis of een man dat die mine moeja man. Dat moet je Stap niet hebben. uit die vicieuze cirkel. Ja? Stap uit die vicieuze cirkel van haat en work. Ja. Jump op moto. De go doro bemoeien nga allemaal want voor allemaal ik al leren wansani. Ja. Ja? En volgens mij tapu mi want teju wansani. Dat alla de man monas kensi, alla de man tante Jenny, Panka, de allemaal lang. Me sende go ina dungru kamera. Ja? Dat papa lacho takanga den dape. Mek de kontot één keer dat ik op big T. If de man tapi in wan dungru kamera. Juwang. Gron tape takanga yera. Ja. Dan mek de go dape. En als Ik je niet in gebruik de mijn pas energie loopt, om iets goeds te doen. Als je iets kwaads wil doen, gaat die kwade gedachte jou vernietigen. Ga met deze gedachte weg. Een goede gedachte is gebruikt, je energie is gebruikt om het goede ding te doen. Maar als je kwaad gaat willen doen, gaat diezelfde energie je kwaad laten doen. Maar die gaat jou zelf vermoorden. Neem het mee. En dan met taku grantanje dat u bij wan archi. Mi na masar gambo dignity, maar yung tatrushani na grom. Pran wasani, make jezelf economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitaki, je kan libi, je kurutu, maar no is don kurutu de ne do noti. Je kan kurutu maar me do wansani. Met taku grantanje, te wantralisi. Ja, maar zeg maar, volgens mij tapu maar takanga de sana man baga. Want ministie verandering, eerlijk gezegd ministie verandering, eigenlijk we tak zomaar, maar we tantaki uno trove doti tabgro. Hoor you kondre sena kring. En dat you kan taki, ai, mina een echte sena man, me hoor mi kondre kring. We taku grantangi, te wantralis baga. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life